sinds de Sachsenring. Nou, dat we in plaats van 9 punten voor staan er nu 11 achter. En het gewicht van BOP? Je hebt twee factoren natuurlijk dit seizoen. Eén is de succesballast. Dat is voor de nummers 1 tot en met 3. Over een geheel weekend gezien, de score. 1 is 30 kilo, 2 is 20 kilo, 3 is 10 kilo. Ik had op de Sachsenring 30 kilo naar aanleiding van Zandvoort. En nu heb ik dus 0. Engsler die heeft 30 kilo succesballen, want die heeft de meeste punten gehaald op de Sachsenring. Project heeft 20 kilo succesballast, dus dat is goed. En ja, volgens de BOP, daar kijken ze dus naar aan de hand van de rondetijden op de Sachsenring en resultaten, wat de BOP moet zijn. En heeft Hyundai in dit geval ook dus Engsler, heeft 30 kilo erbij gekregen. En Opel heeft 20 kilo erbij gekregen. We zijn nu eigenlijk nagenoeg gelijk als je alles bij elkaar optelt. De insteek is gewoon pole position te halen. Het zal een combinatie moeten zijn. Het zal een combinatie moeten zijn van ik, die gewoon de beste kwalieronde van mijn leven rijd, en de auto die gewoon optimaal is. Ja, dat zou je ook nog allemaal net zien dat het weer een waanzinnige invloed gaat hebben. Nou ja, ik weet wel dat die jongens ook gewoon heel snel zijn in de regen. En uiteindelijk komen daar ook de ware rijders naar boven. In de regen zal het ook gewoon van een. Zal ik ook gewoon een fantastische ronde eruit moeten persen. We komen met 2.40 aan op de herpin achterin. Ja, nu met droog is het gewoon al heel moeilijk om het juiste rempunt te bepalen. Laat staan als het straks regent. Ik zou ook niet zo goed weten wie Engsler en Project tegen moet gaan houden. Er is niemand die hem echt tegen kan houden. De kans dat we het Fabi losgooien met de regen toch ook wel. Ik ben wel iemand die voor mijn gevoel wel gelijk dat Max eruit kan persen in de regen. Maar die nieuwe band moet je echt gebruiken. Dat moet het eerste lunge moet het eigenlijk zijn. Daarom zeg ik van we eigenlijk 3 sets hebben. 2 voor Q1 en eentje voor Q3. Q2, sorry. Bedankt voor als iemand een keer een fout maakt als je mee hebt. Ja, heb ik heel graag. Nee, kijk maar. Kun je dan met nog weer banden ook? Ik weet het niet, want het is nog niet te zeggen. Het is nog 55 minuten voordat de quali begint. En het weer is, hoe zeggen ze dat altijd? Je bent zo onvoorspelbaar als het weer. Nou, dit is het weer. Dus het is heel onvoorspelbaar. Maar hoe lang wacht je nou voor echt een sluitrennen? Nou, dat doen we pas in de pitstraat. Ja? Sliks, regenbanden mee, hele kar, dingen in de pitstraat. Dan moeten de calls gemaakt gaan worden. Maar het druppelt nog steeds, dus het wordt niet droog. Zeker wachten. Nee, denk je zelf? Gooit de boer weer aan door de waarde. Nou, het geeft ook kans. Het geeft ook weer kans. Front.
pressure oké. Okay. Ja, ja. Flying lap zetten. Nel van mij is van 7e, 6e of 7e staat. Een beetje bang voor de code rood. 27-8, hè. 4-10e liggen in de eerste sector. Je moet gewoon een 205 rijden. P2, code rood. Dat is niet verkeerd. Nee, dat is niet verkeerd. Maar waar ben je? Ik ben er al. Ik was net langs start-finish toen code rood werd. Directly put the new front. Sexy rijdt hij goed, hè? Temperatuur in de band. Ja, maar dan zou je overhitten voor. Met zoveel water op de baan. Nou, ik kan me niet voorstellen. Gewoon 5 punten kwijt, 5 en 4 punten weg. Ja, ik weet het. Ja, dan wordt een kansloos verhaal. Dat weet ik nu al. Hoe kan dat nou, joh? Hele 2 testdagen droog gehad en dan in de kwalie, ja hoor, een behoorlijke plans met regen, waardoor ik uiteindelijk als 8e moest vertrekken. Vond je deze video nou leuk? Doe dan alsjeblieft even een blauw duimpje en vergeet je ook niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. Oh ja, en als je dan de volgende video kijkt, begin ik gelijk met een verrassing.